En zegt die Peert, die sloeg ik op hol, man. Ja, dat is linker. Die schrikken van de eerste... Vastelovensdinsdag. Venlo staat op het punt om ingenomen te worden door duizenden boeren en boerinnen. De prins, de vors en zijn rood van 11 die zijn verbannen naar de achtergrond. Zwart-wit heeft de blauw-roeie kleuren even verdreven. De boeren zien nu aan de macht. De stad is bezat en boeren maken de deen zoet. Goed vis op de remmer, kom los! Ik ben Wout. Ik ben de ceremoniemeester. Oh, ik ben de burgemeester. Ik ben de bruidsjongen. Ik ben de vader van de broed. Vandaag moest de burgemeester de broed en de broedegom in de onecht verbinden. Wout is wat ze in Nederland doen, ook de politie doen dat ook. En Wout is eigenlijk hetzelfde wat de politie doet. Ben je trotse vader vandaag? Ik vind het geweldig dat mijn dochter gaat trouwen. Ja, maar het is niet voor de echt, hè? Het is voor de onecht, maar het is even goed geweldig. Sokkertantes, de bode, notabelen, getuigen en broedsmeetjes. Iedereen is genuid. Boeren, burgers en boetelui. Als dat geen vies wordt... Ik ben in het echte leven de moeder van de bruidegom. Op het moment ben ik de moeder van de bruid. Dus vandaag gaan en mijn zoon trouwen en mijn dochter. Ja, zo begrepen vreemden wordt deze film dus eigenlijk voor gemak is door geen sodemieter van. Maar goed, de boerenbroelof is een fenomeen. Ruim 100 jaar geleden ontstaan, om precies te zien in 1912. Wie de rijke en gestudeerde tak van Venlo op het idee kwamen een theaterstuk op te voeren, waarin een onechte boer en een onechte boerin in de onecht worden verbonden. Het had vooral in de beginjaren een vrij elitair karakter. Leden van de sociëteit die trokken zich in een boerenkeel aan, klommen op peer en wagen en zwijden met een stang boerenmoes. Het wie en waarom van de boerenbroelof bleef eigenlijk in de mis hangen. Maar feit is dat de meeste gebroeken wies op de dag van vandaag nog steeds bestaan. Zoals het oedeilen van Krentemik. In dit geval een stuk brood van 25 meter lang. Krentemik weer straks uitgedeeld aan alle mensen in Venlo die meegelopen hebben in een optocht. Oh, waarom? Hebben die thuis niks te eten of zo? Nee. Meestal gewoon zo op paard, dan hebben ze al de korf met eten hebben ze op en dan hebben ze tegenop 4 van die honger, kregen ze van de broedspens die mek. Krentemik. En wie gaat die smeren? U? De bruid. Allemaal? Allemaal. Dat is nogal wat, of niet? Ja, nou goed, maar die heeft toch morgenvrij, dus oké. En een joeksige georganiseerde chaos. Dat is de boerenbroelof in Venlo. Ieder jaar georganiseerd door een andere vereniging. Wij twee zijn vorig jaar in het huwelijk getreden. Echt waar? Hoe ging dat dan? U kreeg een foto van hem en dan zei je, jongen, hier moet je het mee doen? Nee. Dat wordt door een commissie uitgezocht. Wie wordt bruidegom, wie wordt het bruidje. Nou ja, dan moet je maar afwachten met wie je gaat trouwen. Ja. En was het liefde op het eerste gezicht? Ja, het was liefde op het eerste gezicht. Hoor je dat? Liefde gaat door de maag, zie ik, of niet? De organisatie van dit jaar heeft ook zo haar eigen noten op de zang. Wat moet je zingen dan? Op broelof de vallen we gans oeders vol. Er zitten de koeien, wie is morgen vroeg vol. En doe nou eens een zangvorm. Ja. Op broelof de vallen we gans oeders vol. Er zitten de koeien, wie is morgen vroeg vol. Er zitten de koeien, wie is morgen vroeg vol. De boerenbroelof wordt ondertussen op meerdere plaatsen in ons provincie en ons land gevierd. Maar de Venlose versie bleef,
ook vanwege zijn massaliteit uniek in Nederland. De drang om erbij te zien, dat oergevoel, dat wordt van vader op zoon doorgegeven. Daar heb ze eigenlijk gewoon geen keus. Geweldig, geweldig, 92 joh, dat ging er met zo'n optocht mee. Vind ik fantastisch. Ik hoop dat ik dat ook nog vind. Dit is een feest waarbij het niet erg is om bij elkaar te staan, heel dik bij elkaar. Je mag elkaar echt aanraken, je mag met elkaar dansen, je mag met elkaar zingen. Dat is de kern van het feest. Eigenlijk zou dat eigenlijk het hele jaar door wat meer mogen zijn. Maar juist met dit feest, wat zeg maar zo'n lange traditie en zo'n lange historie heeft, gaat dat vanzelf, want het wordt doorgegeven van de vorige generatie naar de volgende generatie. Balkenbrei en joeg zorgen voor een goeie boom. En zo schuifelt ten optocht vutje voor vutje richting het monumentale stadhuis. De boerenmoos is op de keer gelaaien. Wors, vis en kiers vormen de broodnodige benzine. Want tijd bestaat even niet. Het verschil tussen het publiek en de broelofsgasten is amper te zien. Allebei smelten ze zonder trammeland samen in een grieze, deinende massa voor het stadhuis. Wat is er nou echt in deze serieuze fantasiewereld? Weet ze het zelf eigenlijk wel? Ja, dat begint 's morgens met kriebelen in de tenen. En dat kruipt langzaam in de muur. Alles vergeten, gewoon heerlijk met familie, vrienden onder elkaar. En dan gewoon feest vieren. Dan wordt een man en een vrouw in de onecht verbonden. Hoezo dan? Waar heeft dat voor zin om iemand onecht te verbinden? Ja, het stamt uit 1912. Is ooit een keer begonnen met een bal. En hebben ze twee mensen gewoon laten trouwen in de onecht. Ach. En daar is het begonnen. En we doen dit dus al 100 jaar. Wie heeft dat bedacht? Weten we niet. Iemand met een borrel te veel op zeker? Ik denk het. Iedereen gaat veel kameraadschappelijker met elkaar om. Iedereen praat met elkaar, iedereen doet met elkaar. Iedereen heeft alles voor elkaar over. Is eigenlijk niet uit te drukken. Het is eigenlijk een gevoel. Nou, probeer dat gevoel eens uit te leggen. Hoe voelt dat dan in de tenen of in je onderbuik of tussen de oren? Waar zit dat? Het gevoel dat zit in het hele lijf. Oh. En dat is een kriebel, dat merk je van tevoren. En dat is ook goed zo. Daar snap je allemaal niks van. Dat kriebelgevoel met vaste naam, dat is datzelfde gevoel wat die van de 11 steden toch hebben. Maar waar kriebelt dat? Wijs eens aan, waar kriebelt dat dan? Daar zo? Speciale dag, speciale gevoelens. Iedereen is hetzelfde, iedereen is gelijk, het maakt niet uit, rangafstanden vallen weg. Bij de hele boerenbroederhof is het idee dat ze de draagstiks, net als met de rest van Vasteloven, dat ze de draagstiks met het echte leven. Dus alle dingen zien onecht. Ik ben geen echte burgemeester, er is geen echte broed, geen echte broederom. Alles onecht. We willen eens een beetje luisteren naar de lange arm de wet. Nee, eigenlijk niet zo goed, maar ja. Wat doen we eraan? Ja, streng zien hè. Ja, laat eens zien. Als je maar alles half organiseert, komt alles helemaal goed. En zo moet hij vastelovend zien. Het leven op den hak nemen. Even weg uit de dagelijkse centrale. En ondergedouwd weren in de meislijpende mantra Holla, yeah. Ze in een soort trance was ze eigenlijk niet aan ontkomst. Ik ben zo van liefdes, het mag ik niet doen. Als ik maar ten eigen en die werkers doe. En dan het lang verwachte joorwoord. Ja, burgemeester! En John! Ja, burgemeester!
En zonder veel droosjes luurt het volk zich meeslijpen door de doctrine van deze surrogaatbestuurders. Wat is dat toch? Gewoon boetestonders dat eigenlijk ooit begrijpen. Die gewapde gebroeken, die vreemde zuidelijke denkwies. Weren we hier betoep of is het gewoon Venlo's humor? Als je zelf spontaan bent en je wilt je aanpassen met vastelovend hier, dan kun jij het ook. Gewoon een keer komen en het de hele dag ondergaan. Gewoon een keer 's morgens op vastelovend dinsdag om 10 uur naar Venlo komen en laat het gewoon ondergaan. En als je dan woensdag wakker wordt, zeg je, ik ben in de hemel geweest. In ieder geval gaat even ten druk van de ketel. De waanstig in een andere wereld waarin ze even niet zichzelf hoeft te zien. Feit is dat van een broelof en broelofkump. In Venlo, het stadje van lol en plezier. Dat hoeft ook niet iedereen te snappen. Het is gewoon zo. Af en uit. En morgen? Morgen is het weer als woensdag. Is alles voorbij. Ook deze droom.